Welcome. This is the energy vibration lezing for the sun, moon en rising sign of de Kreeft mensen. Dit is de eerste week van februari 2017 en ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en bedankt voor alles wat je heeft aan deze kanaal gedaan en welkom als dit is je eerste keer. Luister naar je sun, moon en rising sign. Dit week, het is de week van de vuurweek. En wat gebeurt in de vuurweek is dat wij hebben de energie ook van de vuur. En dat is innerlijke kracht. Oké, dus als wij gaan even verder, we gaan even kijken. We krijgen de energie van innerlijke kracht. Je bent een water energie. En met de waterenergie, je komt hier te stand met bepaalde situaties en omstandigheden in je leven. En nog ga je echt best wel door hiermee in je leven. Week begint vanaf 30 januari tot en met 5 februari. En met deze situatie, we gaan even verder, even bekijken op bepaalde dingen in ons leven, aan de omstandigheid rond ons als mensen. Dus leer even om even connect met jezelf. Je focus is calling en je wordt geroepen en wat dus betekent is dat je krijgt best wel wat goede nieuws om te horen. Daar zijn bepaalde mensen met bepaalde situaties dat hebben mee te maken met een vuurmensen in je leven. En deze vuurmensen, je wordt van deze vuurmensen verlossen, oké? Dat is de situatie dat je bent terechtgekomen in. En dit situatie hou je vast daaraan. En het is die energie van de dove. Dat hou je hier vast. En dat is de energie van chains. Energie van chains. Dat betekent dat je bent gebonden aan iets. Een situatie of dat soort van dingen. Oké, dus let me hier op. Vanwege dat je gaat even deze situatie meemaken in je leven. En je gaat even really zien dat hier is best wel wat je moet echt gewoon gaan veranderen in je leven vanwege door deze situatie. Oké, dus wat ik moet tegen jullie zeggen is dat op maandag krijg je die energie van de genezen van de nurturing en de genezen van je gedachten, oké? Op dinsdag heb je de has van cups en dat is de has van de geliefde, oké? En dit is best wel goed, omdat in deze week heb je best wel een help dat is hier voor jou. En je hebt ook de 6 van wands en dit is best wel goed. Als we gaan even kijken en we gaan even verder kijken en zien dat woensdag krijg je de 6 van staven. De 6 van staven is ook de 6 van good news is op weg. En je werkt gewoon tegen deze vuur element persoon die is dat je hebt contact meegemaakt en je bent in een situatie terechtgekomen en je wordt van deze persoon verlossen, oké? Die energie van de 2 van zware is hier. En de energie van de 2 van zware is hier op zondag. En op zaterdag heb je de energie van de dove. En de energie van de dove, je zit gewoon gebonden om iets en deze persoon, oké? Het is niet die juiste persoon. Deze persoon is in je leven gekomen en deze persoon heb je gewoon in een situatie gebracht dat het is niet goed. En hierbij komt de universal engel om jullie te verlossen. Oké? Het is best wel een moeilijke week voor jullie allemaal. Vanwege doordat wat ik zie hier gebeurt voor jullie is dat de situatie lopen zo moeilijk dat jullie kan echt niet, zoiets als, je wordt gewoon in een tsunami genomen. En je probeert gewoon uit te halen, je realiseert en je komt achter dat deze persoon is echt niet eerlijk, oprecht en deze persoon heeft bepaalde dingen gedaan en daar ben je ook meegeslepen en meegelopen in.
En je neemt gewoon tijd nou om deze situatie gewoon echt goed op te lossen. Dat hier krijg je niks meer om te maken. Deze situatie wordt gewoon echt opgelost. En hierbij ga je even bepaalde dingen even gaan zeggen. Ja, ik doe dus niet meer. Ik los dus op. Oké? En we gaan even verder en we kijken in de gebied van liefde. De gebied van liefde. Het komt helemaal goed met de liefde. In de sens dat het leven draait door. En wat gebeurt is dat we gaan even zien verandering hierin komen in deze week. In de bid van de geliefde. Dat is een beetje... ja, je zoekt steun en liefde van de mensen rond jou. Vanwege doordat je heeft deze situatie niet goed onder controle gehad. En nou zie je dat het loopt gewoon uit de hand. En het ging te ver. Voor sommige mensen met de werksituatie. Deze situatie heeft mee te maken met de werksituatie. De werkgelegenheid, oké, rond jou. En je probeert gewoon jezelf om even het goed terecht te komen. Even rustig in je leven te hebben. En je realiseert dat die situatie wat je bent terechtgekomen in is dat het heeft mee te maken met iemand die heb je meegeslepen in iets dat was onttrekt bij iemand anders. En nu wil je daar gewoon van wegstappen en de situatie gewoon een beetje genezen. Oké, en als je dat soort dingen doet, dan realiseer je dat je wordt jezelf verlossen van een chaotic situatie. Je hebt mensen die zijn gewoon geestelijk niet normaal. En ze komen terecht in allerlei vormen, allerlei manier in het leven. En wat ze doet is dat ze creëert meer karma voor mensen. En ze trekt mensen daardoor. Dus deze persoon heb je gebonden in de sens dat deze persoon zit je allerlei dingen om te vertellen. En jij gewoon vast te houden in een bepaalde situatie. En je kon je weg niet meer zien. En die heb je zo mee geslepen. Totdat je komt terecht in een situatie dat is niet... dat is niet goed. Je bent zo terechtgekomen in een situatie dat was niet te geloven. En dit wordt tot het punt gekomen dat je denkt, ja, hier wil ik hiervan losgelaten, verlossen, oké? Je moet jezelf verlossen van deze persoon, omdat deze persoon was eigenlijk niet eerlijk oprecht. En die heeft dingen om jou verteld, om jou te mee te slepen in deze situatie. En als je bekijkt nou, je wordt verlossen van de persoon. En je gaat, is zoiets als, is een voorbeeld zoiets als, iemand heeft wat omtrek bij iemand gedaan. En de persoon heb je verteld dat de persoon dit en dit en dat. Maar uiteindelijk kom ik uit, dat is niet waar. Dat diegene probeert gewoon chaos voor andere mensen om te maken. En dit is wat is hier aan de hand. En dit is wat is gebeurd. En jij zelf op de achter gekomen. En je realiseert dat deze situatie is geen goede situatie voor jou. En je gaat gewoon best wel weglopen van de situatie. Je wil daarvan werken. Je wil niks meer hebben te maken met de situatie. Je wil gewoon verder met je leven gaan. En deze situatie uit je leven, weet je, deze situatie is een situatie dat draagt heel lang in je leven, oké? En ik moet best wel aan jullie vertellen dat je hebt bepaalde mensen die ken met... En degene wat is in je leven werkt met negatieve energie. Diegene werkt met negatieve energie om bepaalde dingen te manipuleren. Dus die manipuleer jij ook, maar ook de andere mensen wat hij ziet. Het is gewoon een geestelijke ziek persoon. Het is iemand die is van een vuur, en die energie van een vuur mensen, want het is die energie van de duivel. Dus realiseer wat is hier aan de hand en ik wens je een fijne week verder. Dag.